André, een leeg Vrijthof, 12.000 lege stoelen na 4 fantastische avonden. Hoe heb je die zelf beleefd? Oh, fantastisch. Het is natuurlijk in het begin altijd even wat kleine dingetjes. Maar daarna ging het. Want je bent perfectionist, hè? Ja, natuurlijk. Alles moet kloppen. En dat is ook de beleving naar de mensen toe, snap je? Was het dan ook de eerste avond gisteren dat jij zelf echt kon genieten? Want je bent natuurlijk perfectionist. Ja, want dan zeg ik tegen Marjorie 's ochtends, dat en dat. Maar gisteren had ik echt zelf ook genoten. Heerlijk. Dus hier staat een blije André Rieu. Absoluut, ja. Kom, we gaan naar jouw podium. Ja, doen we. Welkom bij de week van André Rieu, hier vanaf het Vrijthof in Maastricht. Prachtige plek, midden op het podium van André Rieu, waar hij natuurlijk nu weekendenlang concerten geeft. En vanaf deze plek maken wij de hele week een programma met reportages, sfeerbeelden natuurlijk van die concerten en ook gasten aan tafel. Eén gast vanavond, niemand minder dan André Rieu zelf. Goedenavond, André. Hallo, hallo. Ja, André, het eerste weekend zit er dan op, maar het is sowieso altijd wel even spannend. Maar gisteren was het extra spannend vanwege het weer natuurlijk. Ja, het was heel spannend. Ja, Pierre die had middags contact met de gemeente, KNMI en allemaal beveiligings... en hij zei s'avonds, nou zo'n avond, zo'n dag wil ik niet nog een keer. Want het was echt, hij dacht dat we moesten afzeggen. Maar het voordeel van ons is dat wij pas om 9 uur beginnen. En die festivals waren overdag, dus sommigen hebben het echt de volle laag gekregen. Ja. Ja. Het is droog gebleven de hele avond. Maar hebben jullie eigenlijk wel een plan B als stel dat het helemaal misgaat? Ja, want ik vroeg hoe is dat nou als het bliksemt? Ja, als je mij de bühne op ziet komen, zei Pierre, dan is het mis en dan zeg ik wel wat er moet gebeuren. Dus jawel, daar is zeker over nagedacht. Maar vroeger hadden jullie wel eens in het MEC nog een plek om op terug te vallen. Dat was te warm. Dat werd toen ook, dat wisten we van tevoren, dat gaat te warm worden. En toen hebben we het in het MEC nog een keer opgebouwd. En toen zijn we ook gegaan, want dat was een middagconcert geloof ik. Het was in een weekend op een middag inderdaad, hè, met veel klopt. oudere mensen. En dat was voor oudere mensen en dat was gewoon te warm. Ja. Het eerste weekend zit erop. Je zei net de zondag, gisteren, daar was jij het meest tevreden over. Je zit een blij man. De sfeer die zat er de afgelopen dagen dan ook goed in hier op het Vrijthof. Goedenavond, dames en heren. Is dat anders op jouw eigen Vrijthof dan pak een beet in Canada of in Nieuw-Zeeland of andere podia? Ten eerste is het de enige open air die ik doe ter wereld. Omdat het ook ontzettend veel werk is. We moeten alles meebrengen. Ja, als ik naar de Ziggo Dome ga of waar dan ook,
dan huur je die zaal en daar zijn wc's en daar zijn stoelen en dat is alles, stroom. Ja. En hier moet gewoon alles meegenomen worden. Het is heel bewerkelijk en ook heel duur. En daarom doen we het alleen maar in Maastricht. Alleen maar in Maastricht, maar denk je dan ook nog, ik sta in Maastricht, dus ik ga ook muzikaal qua repertoire een ander programma samenstellen dan op die andere podia? Nou, heel toevallig hebben we dit jaar bijna het programma gedaan wat we onderweg gedaan hebben. Met natuurlijk bij de toegifte, met Dorona, dat is apart ingestudeerd. En ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk, omdat we dat voor Maastricht doen. Ja, wanneer beginnen jullie met de eerste ideeën? Jij betrekt natuurlijk jouw vrouw Marjorie daar hartstikke veel bij. Ja, dat doen we al heel lang van tevoren, ja. Ja. Ik weet nu al wat we volgend jaar gaan doen. Primeur? Kijk, ja. Ja, dat kunnen we alvast noteren dan. Ja, die repetities die beginnen ook al vroeg. We kunnen heel snel dingen oppakken en repeteren. Ja. Ja. En het is toch fijn dat ook de studio bij jou privé bijna om de hoek, althans aan de andere kant van de Maas. Ja, dat is natuurlijk een luxe. Die studio heb ik in 2000 gebouwd. Want Margie en ik zeiden, ja, we blijven toch hier wonen en we blijven toch hier leven. Dus het is de mooiste stad van de wereld, dus laten we maar hier die studio bouwen. Want daarvoor gingen we daar een cd opnemen en daar en daar. En nu zeiden we, oké. En dat is echt een heerlijkheid. We vertrekken daar. Het is echt een gezelligheidspunt voor het orkest. En je kunt er ook nog muziek maken. Geen Alles komt er samen. Je speelt hier op het Vrijthof eigenlijk bij jou om de hoek, hè, in je eigen woonplaats. De fans die komen van over de hele wereld. Hoe bijzonder is dat nog voor jou als wereldartiest? Nee, dat is heel bijzonder. Dat is echt heel bijzonder. Daar ben ik ook ongelooflijk trots op. Dat echt van over de hele wereld, gisteravond ook weer, wat hebben we niet allemaal langs zien komen. Ik moet al die vlaggen een keer op mijn hoofd leren, want dan zwaaien ze en dan, wat is dat voor vlaggen? Ik weet, dan vraag ik aan de orkest en zij weet dat dan meestal. Maar ja, dat is ongelooflijk leuk. Ja. De fans die kijken al maanden ook reikhalzend uit naar die concerten hier op het Vrijthof. En ze komen dus letterlijk uit alle uithoeken van de wereld. I don't know about the biggest fan, but we come a long way, so we have to go to every concert to make it worthwhile. All the way from New Zealand, the other side of the world. Yep, all the way from New Zealand. Me and my friend have been Andre Rieu fans for a long time, and we've always said, obviously with it being Andre's hometown, that we'd come here one day. We've listened to him for a long time, since we became friends about 11 years ago, and he's just, all his music's fantastic, the atmosphere is perfect. Echt, je ziet het vaak op televisie, ja, en dan denk je van nou, daar wil ik ook wel een keer naartoe. En dan zal het wel weer ongeveer hetzelfde zijn, maar dit is veel beter. We hebben het VIP-arrangement, dus wij worden helemaal in de watten gelegd. Het is echt, nee, het is zo genieten. It's a whole experience. Yes, it is. Yes, it is. To be so near. Yeah. Yes, and I can see the city love him and do so many things for him. I can see it lovely. Enjoy the rest of the concert. Thank you. Same. Dame uit Denemarken die zegt Maastricht houdt van hem. Ja, en de wereld kennelijk ook, hè? Want we zagen zomaar weer wat nationaliteiten voorbij komen. Ja, leuk hè. Ja, zeker. Kijk, Denen, die zitten altijd daar. Zaten ook allemaal te wapperen hè, met die vlaggetjes. Ja, dan zeg ik Denemarken en whoops, en dan spreken ze op. Ja. Het is overigens niet hier op het Vrijthof begonnen. Hè. In 2004 zaten we in het Roda-stadion. In Kerkrade. In Kerkrade. Ja. Dat is heel wat anders. Ja. Dat kun je nog goed herinneren. Ja, zeker herinner ik me dat. En toen was daar Gert Leers. Ja. En die zei, prachtig concert, maar wat doe jij in Kerkrade? Dat moet naar het Vrijthof. Ja. En toen hebben we samen gezeten, weet ik nog heel goed. En toen zei hij, dat gaan we organiseren. En ja, nu zitten we al voor de 17e keer, geloof ik. Hè? 17e keer. Gert Leers, overigens afkomstig uit Kerkrade, was toen net burgemeester van Maastricht, nog niet heel lang. En hij stond inderdaad aan de wieg van deze Vrijthofconcerten. André, hoe kan het nou dat een Maastrichtenaar hier in Kerkrade speelt? Ik zeg het met enige bescheidenheid, want ik ben zelf in Kerkrade geboren. Ja, precies. Ik zeg, maar toch zou ik misschien een keer mogen proberen als Kerkradenaar om jou naar Maastricht te halen. En zei hij toen tegen mij, dat lukt je nooit. Dat gaat niet gebeuren, zegt hij, want dat wil men gewoon niet in Maastricht. Dat is allemaal veel te lastig. Dan moet het Vrijthof afgesloten worden.
Ja, de impact is natuurlijk groot. Maar dan kende hij Gert Leers nog niet. Ja, ik ben met mensen gaan praten. In het begin best veel weerstand. Er waren erbij die zeiden, wat moet ik met die muziek? Dat is overigens nog een tijd gebleven. Er waren er anderen bij die zeiden, ach, dat wordt nooit iets, moeten wij dan onze nering stoppen? Ik zeg, nee, daar zijn wel mogelijkheden voor, dat jullie mensen kunnen uitnodigen. Ja, en dan mogen we natuurlijk niet praten en dan mogen we dit niet. Er waren in het begin heel veel problemen. Sceptisch, men was sceptisch en zeer terughoudend, dat mag je wel zeggen. Ja, dat is echt niet over één nacht ijs gegaan. Daar hebben we heel wat uren voor moeten praten. Maar er waren mensen bij die gewoon keiharde beatmuziek begonnen te draaien tijdens de optredens hier. En dat was gewoon storend. Want wij houden niet van dit genre muziek en zo. Was ook in de Petielstraat hier, waarin men dus gewoon ook niet echt tevreden had. Het is ook de aanleiding geweest om er bij het Amosplein op een gegeven moment ook wat activiteiten te doen, de schermen neer te zetten, om die mensen erbij te betrekken. Het was overigens wel zo dat om die omschakeling te maken naar het Vrijthof in Maastricht, waar Gert Leers dan voor is gaan staan, maar daar moest hij natuurlijk de nodige moeite voor doen om dat te bewerkstelligen. Niet alleen binnen de gemeente, maar jij zelf ook met de ondernemers hier op het Vrijthof. Ja, het was mijn idee om de terrassen erbij te betrekken. Ja. Dus ik zei tegen de terrassen, jullie krijgen de hele opbrengst, alles is voor jullie, maar ik heb maar één vraag. Jullie mogen niet bedienen tijdens het optreden. Bussen gaan kijken, midden in de zomer, dat gaat niet. En ze geloofden me niet. Ja. Ze geloofden gewoon, dat zei ze achteraf, wij geloofden jou niet dat je die deal met ons maakte. Ja. Dat wij alleen maar dat hoefden te doen. En goed, dan hebben we dan wat ruzie gemaakt hier en daar. Ja. En toen is het toch goed gekomen. En na de hand, dat weekend, het eerste weekend waren 3 concerten. Stond mijn hele huis vol met bloemen. Van oké, we snappen het nu en hopelijk nog heel lang. En nou ja, je weet, we zitten al 17 jaar met de terrassen worden uitgebreid. En de schermen staan steeds verder in de stad. Wij zorgen voor schermen, ja. Dus wat dat betreft heb je ook hun weten te overtuigen. Ja, want ik wil aan de wereld Maastricht laten zien zoals het is. En niet daar hekken omheen. Nee. Snap je, dat is niet mooi. Ja. En deze samenwerking is natuurlijk uniek. Ja. Maar ze moesten het even begrijpen. Het moest even gemasseerd worden, dat zei Gert Leers inderdaad. Nee, het is ook de kaartjes op het Vrijthof, die zijn voor mij en die kaartjes zijn voor hun. Daar verdien je niks aan. Nee, daar verdien ik niks aan. Dat zeg ik ook open en eerlijk. Ja. Alleen, zij moeten ervoor zorgen, en dat wil ik best nog wel een keertje zeggen, dat het stil is tijdens het concert. Af en toe komen ze iets te veel voor de gezelligheid. Ik zorg dat het gezellig is, maar ik snap natuurlijk, die zitten vanaf 7 uur te eten en te drinken. Ja, dan kan de aandacht dat is prima, maar wel even, jongens, opletten hè. Ik snap het. In die 17 jaar zijn hier natuurlijk vele hoogtepunten geweest. We hebben er een aantal samengevat. Konden het niet allemaal op een rijtje zetten, maar toch een aantal hele mooie momenten. Komm mit mich mit nach Maastricht, wo ich mir Leute gekriegt. You smile with your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow. Maastricht, die speel van het zuiden. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Is het idee een beetje, ik zal maar zeggen, André Rieu en Friends, of hoe moet je dat zien? Of, Nee, dat waren echt gasten bij de toegifte. Ja. Bij de toegifte, steeds een verrassing. Ja,
Ja. We hebben ook al, zei het niet op het podium, maar we hebben zelfs al Anthony Hopkins in de zaal, zou ik bijna zeggen, hebben we gehad. En Jermaine Jackson niet te vergeten. Dit jaar heb je voor de eerste keer dezelfde surprise act als vorig jaar. Welke gedachte zit erachter? Nou, de gedachte zit erachter dat het ten eerste een fantastisch mens is. Met haar stem, dat is niet te geloven wat die kan. En ik vind het leuk om Maastricht te promoten. En zij komt van Maastricht. Alberti, hebben we het dan over? Ja, Dorona Alberti. Dus ik vind het, laat maar gaan. Is het moeilijker ook? Want je hebt Dorona zegt, die is van Maastricht. Die wil ik ook graag hier een podium geven. Die hoort bij mijn concerten. Maar is het ook moeilijker om gastartiesten te vragen? Want je claimt ze natuurlijk wel voor 4 weekenden. Dat komt er ook bij natuurlijk. Hè, dat er weinig artiesten zijn die zeggen, oké, kom ze allemaal. En dat wordt steeds moeilijker gewoon. En met Dorona. Dorona gaat volgend jaar mee op tour. Ja? Oh, ja, over de hele wereld. Kijk eens. Hey, en als je nog over de hele wereld 1 iemand mag kiezen waarvan je zegt, daar zou ik toch echt graag nog een keer mee hier op het Vrijthof staan. Wie zou dat zijn? Ik heb Emma gevraagd of ze meegaat. Oh. Ja, en ze gaat mee. Over de wereld? Over de wereld. Zo. Ja? Emma Kok? Emma Kok. Het moet allemaal passen. Zeg en maar, het moet in deze sfeer passen. Emma Kok neem je dus ook mee op jouw tournee. Dus we kunnen vaststellen, ze heeft nu 4 avonden met jou het prachtige nummer Voilà gezongen. Hè? Klein als ze is, met een groots optreden. Ja, dat klikt tussen jullie. Ja, dat klikt tussen ons. Ja, dat ging vanzelf. Pierre die kwam daarmee, die zei, luister daar eens naar, die heeft de Voice Kids gewonnen. En ik luisterde, wauw. Ja, maar je weet nooit of dat op televisie. En ik zei, laat hem maar komen. Dus in de studio, live, gewoon zo. Ja, fantastisch. Dan komt ze binnen en dan begint ze te zingen. Ja, dat is kippenvel. Ja, kippenvel. Ja, echt fantastisch. Ja, slaat ook heel mooi aan. Hè? In het publiek zagen we links en rechts de nodige tranen. Ja. André, we hadden het er net over. Leers die haalde uiteindelijk de reeks vanuit Kerkrade naar Maastricht. Met Annemarie Pen, de burgemeester die recentelijk gestopt is, had je een heel goede band. We hebben natuurlijk net een nieuwe burgemeester, Wim Hillenaar. Ik heb met allemaal een band hoor. Met Onno, ik heb er 4 versleten. Ja, Leers, Onno Hoes, Annemarie Pen. Nog een interim, Mans. Ja, Jan Mans. En Annemarie. En Wim Hillenaar. En gisteren heb ik heel lang met Wim en zijn vrouw zitten praten in de aftersnack. Het was ontzettend gezellig, leuke man. Ja, en hij stond het Maastricht volkslied uit zijn hoofd mee te zingen. Hè? Dus hij is al best goed geïntegreerd. Dat heeft hij week op gestudeerd natuurlijk, hè? Denk ik. Ja, maar het is toch chic, man. Ja. We hebben hem ook even gesproken, Wim Hillenaar, net voor de aftrap van het eerste concert, vorige week donderdagavond. Ik heb het gevoel dat ik met mijn neus in de boter val met zo'n start, met zo'n indrukwekkende eerste week. En dan dit fantastische evenement. Belangrijk voor Maastricht. Maar volgens mij is André Rieu als een soort wereldartiest belangrijk voor Limburg en eigenlijk heel Nederland. Want wat hij neerzet met die hele club is ongeëvenaard, zou ik willen zeggen. U gaat zelf ook een aantal keer. Kijkt u er naar uit? Ja, ik wil dit graag meemaken. Want volgens mij gaat er niks boven live en dan zeker live in de open lucht. En hij ging dus helemaal los? Ja. Dat is allemaal gelukt? Want hij was 4 avonden, ik heb hem zien zitten daar. 1 avond zat hij naast Caroline van der Plas. En die heb ik ook gesproken. Dus hij heeft het helemaal uit zijn hoofd gezongen. Dus het bewijs was geleverd. Misschien had je hier wel de nieuwe premier van Nederland zitten. Dat zou heel goed kunnen. Dat was dan ook een primeur. Ja. En zij wilde misschien ook de magie van het Vrijthof beleven. Want daar heb je het altijd toch over, de magie van dit plein. Dat vind ik gewoon leuk om te horen. Want ze zei, ik ben al jaren fan. Ik kijk altijd, want ze heeft een Ierse moeder. Ja, in Ierland, dat zijn allemaal muzikanten. Dus dat zit bij haar ook in het bloed, denk ik. En ze zei, nu had ik kaartjes gekocht en nou kom ik. Dus de regering gevallen of niet, ik ga. Zo is het. Dan is er natuurlijk altijd, wordt gesproken over van god, welk genre is dat eigenlijk wat André speelt? En is het dan klassiek of is het populair of is het modern, et cetera, et cetera. Wij hebben de mening gevraagd van een oude secretaris-generaal van de NAVO.
maar tevens een bekende pianist en dirigent. Willy Klaas, de Belgische vicepremier. Ik ben benieuwd. Ik heb muziek gestudeerd, heb de kans gekregen met heel wat grote orkesten te werken. Ook met grote personaliteiten heb ik kunnen muziek maken, zoals een Rostropovich, maar ook met een Toots Thielemans. En ik vind dat die geachte heren die zich geroepen worden om iedereen te klasseren in de muziek, totaal fout zitten. En op dat punt heb ik niet alleen bewondering, maar ook respect voor André Rieu. Want de man brengt uiteindelijk voornamelijk klassieke muziek, weliswaar in een wat populair kleedje, maar ook andere thema's, andere genre muziek. En hij doet dit op een uitstekende manier. Het is een groot muzikus, het is een sterk violonist, hij orchestreert heel sterk. En dus ik vind dat de verdienst die hij heeft om bij een heel groot aantal mensen klassieke muziek te propageren in deze tijden dat het erg moeilijk wordt om de klassieke muziek nog een beetje boven te halen, ik vind dit formidabel. Leuk, leuk. Ja. Ja, hoe zit je daar zelf in? Nou, zo. Ik bedoel, ik zeg altijd, ik speel muziek die mijn hart raakt. Wat dat ook is. Voor mij bestaan geen etiketten. Nee. En wat ik ook vind, ja, maar als je de ouverture van Traviata speelt, moet je het hele ding spelen. Ja, wie zegt dat? Ik denk dat Verdi het fantastisch vindt dat ik zijn aria hier speel voor die mensen. Die zouden het anders misschien niet horen. Ja. En de manier waarop ik het speel, dat is met mijn volle verantwoording als muzikus. Dus, en ik krijg ook, dat is ook leuk nou van meneer Klaas, maar ook van mensen die echt helemaal uit de klassieke muziek komen. Die vinden het, met veel respect praten ze over mijn arrangementen en over hoe wij muziek maken. Dus daar ben ik trots op. Ja. Je zegt ook, ik wil mensen raken. Dat gaat je aardig goed af. Hè? Je behoort tot de best verkopende artiesten ter wereld. Dat heeft natuurlijk wel ook een beperking op jouw privéleven. Hoe ga je om met die beroemdheid? Ja, in het begin schrik je een beetje als je merkt dat er iemand altijd de bus volgt of de auto volgt. Dan denk je, oh, wat is dit? En dan ga je daar een beetje naar leven. Ik heb een heel mooi hek rond tuin gezet en er staan allemaal rhododendrons tegenaan, die zie je niet meer. Je went er een beetje aan, snap je? Dus, moet je nog veel handtekeningen? Er zijn mensen om me heen die zorgen dat ik een beetje privéleven heb. Ja. En dat is heel belangrijk. Maar ik vind het prima zoals het gaat, hoor. Alleen nu tijdens de concerten, dan komen die uit Denemarken en die stoppen met de bus voor mijn deur, pakken hun stoeltjes en gaan naar koffie. Want tijdens het concert in Denemarken zeg ik, kom maar bij mij thuis koffie drinken. En die nemen dat een beetje letterlijk op. Ja. Je hebt nog een aantal weekenden te gaan, hè, met die 4 concerten per week. Hoe zien die 2 lange concertweekenden aan de aanloop daar naartoe voor jou er nog uit? Nou, dat is heel gedisciplineerd. Als ik dus een concertdag, dan geef ik geen interviews zoals vandaag. Dan heb ik 's ochtends ontbijt met Marjorie en dan ga ik sporten. En dan ga ik slapen. Dan lunch ik even, dan ga ik weer slapen. Dan douche ik en dan ben ik om 4 uur hier. Dan eet ik in de catering, heerlijk eten. En dan ga ik weer slapen en dan ben ik... Want het wordt laat iedere avond, hè? Het is van 9 tot 12 en dan nog een beetje bijkomen. Het is 1:30 voordat ik thuis ben, 3:30 voordat ik slaap. Topsport. En dat is, dan moet je zorgen dat je fit bent. Ja. En daarna nog naar het circuit van Zandvoort, hè? Dus kun je weer opladen, ja, dat klopt. Ja, leuk, na die concertreeks hier. Ja, dat is mooi, toch? Met het hele orkest toen op de grid. Jee, dat wil ik graag. Ik heb het al een keer gedaan in Hockenheim. Ja. Jaren geleden stonden we ook op de grid. En nu staan we met het hele orkest op de grid. Vlak voor Max' neus. En dan binnen 20 seconden weg. 10 seconden. 10 seconden. Ja, geoefend. Goed.
Geoefend hè, in het merk. Dank André. Was leuk. Morgen in de week van André Rieu. André vertelde al, hij sport veel, leeft gezond. Dan gaan we het hebben over het effect van muziek op gezondheid. Onder andere met de personal trainer van André Rieu, met André zelf. En ook neuropsycholoog Erik Scherder en andere gasten. Graag tot morgen dus. En een mooie avond.